Het was een zaaltje. Dat komt allemaal later. Dat was wat, zeg. Dat was de zaaltje en we gaan officieel open voor de 24e keer voor Forever Young. Goedenavond. Van harte welkom allemaal. Hallo. Gezellig. Wat een getale. Ja, dat is mooi dat jullie in grote getalen zijn gekomen. Zo. Iedereen en Carlien, toen je het schreef, had je het over het weer. Nou, het weer is goed, kunnen we zeggen. Ja, het weer is eigenlijk te goed, want als het nou slecht weer was, dan gingen we allemaal lekker bij elkaar zitten in de tent. En dan hadden we hier ook weer heel gezellig aan. Zeker. Maar ja, we hebben dit jaar met Forever Young hebben wij gekozen voor de samenwerking en de verbinding tussen de muziekgroepen en de projecten. Ja. En we hebben dit jaar voor de kleine jongens en meisjes onder ons een kinderdisco hiernaast in de kleine tent. Dus dat is allemaal voor jullie. Dus het is straks hartstikke leuk daar met z'n allen even lekker housen. Oh ja? Op de Happy Power Kinderdisco Show in de tent hiernaast. Met DJ Ron en Bika. Nou, dat is leuk. Dat dacht ik. Zijn die er ook? Maar als je niet geen zin hebt om te dansen, kun je ook lekker blijven zitten. We hebben hier een paar zitplaatsen vooraan. Ja. Maar we zien nu al een goede leeftijdsgroep zitten. We willen al zeggen van, willen de jongelui even weg? Maar het gaat goed zo te zien. Wilt u dat even in de gaten houden zelf? Als u denkt van, daar zit een klein kind op een stoel. Laat mijn moeder even zitten. We hebben in de pauzes hier bij Forever Young weer gevraagd of DJ Jesper de honneurs wil waarnemen. En dat wou hij. Hé, Jes? Wat fijn, man. Spatsaar, altijd goed. Zullen we gaan beginnen met het volgende project? We gaan beginnen met de eerste act. Dat is Fanfare Irene en Popcorn Young Forever. Dus, meneer de dirigent? Doe de oortjes lekker in. Fanfare, ja, je wil het liever niet horen. Nee, die hebben dus de samenwerking gezocht met het projectkoor Young Forever. De fanfare en de 12 solisten uit het koor zullen ons in dit blok meenemen van de klassieke muziek naar pop en rock classics. Dus met z'n allen even een groot applaus. Ja. Ook deze mensen. Ja, dus, dat mag wel ietsjes harder. Mag harder. Zo, wat is het? Fanfare Irene en projectkoor Young Forever.